Ik heb toch slecht geslapen. Hè. Oh, 10 keer zo duur, hè? Dus dat is wel even opvallend. 400 watt, 200 watt, adult 400 watt. Zo! Die durven. Wilde beren kan je zien. Olifanten. Maar volgens mij is dat maar reclametechniek, hoor. Ik moet naar beneden. Zeg naar beneden. Ik kan door de bodem kijken. Dit zijn van die filmpjes die je beter dan niet kan laten zien dan de autoverhuurder. €1 per liter. Weet je dat? Welkom bij een nieuwe aflevering van de YouTube Donkeys. We dachten een leuke dag te hebben in het Nationale Park, tot we de foto's met AI gingen vertalen. En wat we toen ontdekten over de prijs. Wat gaan we vandaag doen? Wij gaan het park in. Het Nationale Park. Nationale Park van... Hier park. ergens. Hier De noordwesten van Bangkok. Juist, midden in de natuur. Ja, de omgeving is hier wel heel mooi. Ik geniet echt, ik geniet hier. De temperatuur is wat minder, dus niet zo warm als in de stad. Nou ja, En jij vindt het leuk. Dus ik vind het leuk en jij moet het leuk ik offer vinden. het wel op. Het is allemaal best. Ik heb ze gelukkig nog niet gezien. Wie? Die olifanten niet. Nee, maar dat is volgens mij ook maar een hype, hoor. Volgens mij word je daarmee een beetje geflasht. Er zitten Nou, geen olifanten hier. je weet het niet. Nou, Van de dagen de week hier. nog wel even kijken. Het is bijna centrum hier, hier lopen ze niet. Misschien in dat Nationale Park, achter een hekje, maar ik zie ze hier niet door de stad lopen. We hadden er vorig jaar al een keer over toen we in Bangkok waren. Jij vertelde me dat. Ja. Maar in deze auto zit geen... Kachel. Nee, Nee, je kan alleen maar koud. alleen maar koud. Geen rood knopje dat je kan verwarmen, want dat is hier totaal overbodig. Dus geen ene auto hier zit een kachel in. Vertel, Jee. wat zei je? Zo is het makkelijk als we bij de waterval stoppen met de auto, dan kunnen we daar even de vooruit schoonmaken. Want je ziet geen... Malle moer. Nee, inderdaad. We rijden zelfs aan de verkeerde kant van de weg, dat je niks ziet. Maar goed, dat geeft dan in dit geval niet. We naderen de ingang. We weten dat het park niet gratis is en zijn benieuwd wat we moeten betalen. Het Nationaal Park, maar dan moeten we wel betalen. Het is niet te geloven, man. Nee. Ik weet niet wat we moeten betalen, hoe dat werkt. We gaan het meemaken. Oh, geen pet allowed. Ja. Het pet en het is wel... Oh, pet is niet toegestaan. Helmet hier. area, 100%. 400 watt, 200 watt, adult 400 watt. Zo! Die durven. 830 baht. Niet te filmen, hé. Hoeveel? 830 watt. With a minute. Oké. Ze zijn gek. Nee, ze zijn niet gek. Het park moet onderhouden worden, dus Ja, nee. in de stad, als je de stad in gaat, hoef je ook niet te betalen. Nee. Oh, die meer te helmen zien. die zijn voor de... Oké, Oké, thank you. Thank you, bye. En zie je dat bord? We hebben geen idee wat erop staat. Maar er staat een heel verhaal in het Thais en het lijkt wel of die prijzen anders zijn. Hoe komen we daarachter? Dat zie je later in deze film. We gaan rijden en het eerste wat we tegenkomen zijn deze beesten. Apen hier in het park. Ah, jonkie. Ah. Dan zijn ze met z'n vieren, weet je dat? Aapje. Ga een recept maken hier. Hier gaan ze een recept maken. Ja, dat is schreeuwen het wordt. Oeh. Hebben we ruzie? Zo, nou, Dat waren de apen. dat waren de apen. Hebben we dat ook weer gehad? Ja, nee, apen. maar je zegt wel, maar ik ben doodsbenauwd. Ik heb zoveel filmpjes gezien Ja. dat ze de camera jatten, dat ze in je auto Ah, komen, ja, dat ze ja, je ja. bespugen. Ja, En deze apen zijn ook niet helemaal te vertrouwen, dus Nee, dat zijn ze niet, maar je moet ze wel Vandaag. even filmen natuurlijk, hè? dat wel. Daar ben je hiervoor gekomen. En zie je dat? De meeste mensen kennen Thailand alleen maar van het strand, maar er is zoveel meer te bekijken. Ik heb een piep in mijn oor. Er is iets aan de hand hier met mijn gehoorapparaat, denk ik. Ja, ik geloof dat het gehoorapparaat van jou in de bomen zit. Oh, wat een naar geluid hier. Die apen hier, die zitten echt overal. Pas op voor je koffie, pas op voor je tas, pas op voor je spullen, want het is zo weg. Lekkere aap. Ik vertrouw ze wel net zo ver als ik ze zie, hè? Volgens mij, hè? Volgens mij wil die aap ook een kopje koffie. Cheers.
มายืนสิเขาจะถ่ายให้ แล้วเขาจะมาเยอะด้วย อ้าว นะ ยืนตรงนี้ Kijk, we offeren er eentje op. Dichterbij. Oké, little bit more. No, it's not. Hij kijkt echt op die aap, zo van... Oh, daar loopt er nog één, daar. Is het een kleintje? daar. จ่าฝูงเลยนะเนี่ยไม่ยอมเลยนะเนี่ย Oh, die stukjes... Oh, op de auto, Erik, op de auto, op de auto. Op de auto, kijk. นักขวัญจะถ่ายไอ้จอด้วย Snap je nou waarom ik een hekel aan apen heb? Niks, zegt hij. Niks. Wat zien we daar aan de kant van de weg? Is nepper. Oh, nee, verrek, hij beweegt. Stop. Hij beweegt, hij is niet... Nee. Wat ligt dat daar voor Jan? Er zit een oor die beweegt. Ik dacht dat hij van Dat oud. het van plastic was. Ja. Hij is echt. Jee, ja, ik dacht echt dat hij nep was. Nee hoor, hij is echt. Maar dat oortje beweegt zo mooi. Nou. Oké. We vallen van de ene verbazing in de andere. Er is echt veel te zien in zo'n park hoor. We zijn even gestopt. Ja, We hopen wat te zien. Observation Tower. Je kan wild elephants zien, wilde Als je geluk- Als je geluk hebt. Het is natuurlijk niet alleen autorijden. Je kan ook de auto uit. Maar dan moet je wel uitkijken voor de wilde beesten. Want die zijn er ook. Niet te hard praten, maar het is 900 meter. Ja, oké. 900 meter hier naar De 908. 90. 8. De bult. Juist, en straks de bult. In ieder geval. Wilde beren kan je zien. Als je weg hebt. Olifanten. Maar volgens mij is het allemaal reclametechniek hoor. Zit allemaal niks. Nationaal Park. Juist. Maar wat mag je niet? Ja, van alles hier hè. Ja, je mag geen bloemetjes plukken. Heel verstandig. Ook geen vuurwerk afsteken. Dat vind ik wel een beetje vreemd dat dat niet mag. Ik vroeg me net wat af. Nou, Kijk, als je hier al dat ziet bij het gras, die paadjes, ja, dan Dit. lopen je wel. dan lopen wel grote dieren. Dat is niet alleen van de wind. Nee, Dat is een beetje plat gedrukt. dit hier. Dit pad is een olifantenpad, zeggen ze. Ik zei net, Ja, dit pad, daar lopen ze niet, want ik zie geen stront. Maar wat zie ik hier liggen? oh, Duidelijk van een olifant. dat is niet van een konijn in ieder geval hè. Nee, niet van een konijn. Zie je dat in de verte? Dat is de Observation Tower. Nou, daar moet je toch wel een hoop van dat wildlife kunnen zien. Maar het is hoog. En je weet, Joke heeft hoogtevrees. Alarm! Ik moet naar beneden. Zet naar beneden. Ik kan door de bodem kijken. Ik kan door de bodem kijken. Oh. En wat zie je dan? 10 meter laagte. Valt mee hè. Ga jij nog even olifantjes spotten? Ja, ik ben druk bezig. Oké. Succes ermee. Maar ik geloof dat we een beetje verkeerde tijd zijn. Hè? Ja, verkeerde tijd. 6 uur moet het park uit zijn dus. Ja, dan gaan de dieren eten en water drinken. En dan zien we toch nog wilde beesten. Ja, op het bord. Kijk, op dit bord staan alle beesten die we niet gezien hebben. Mooi hè? 1, 2. Ja, die hebben we nog niet gezien. Zeg ik. Maar ze zijn er wel. Ze zijn er wel. Tenminste, ze staan op het bord. Ik Dus, dacht net dat ze uit de bosjes kwamen links van jou. Oh, Maar maar... wat kwam daaruit? Dus ik droomde de slapers uit de bossen. Ja, nou, die Ja, beesten ja. hebben we ook nog niet gezien. Ik ben natuurlijk heel erg nieuwsgierig en ik heb ze gevraagd. Hè. Ze Ja. hadden al 10 kilometer erop zitten. Het is nu 11 uur Juist, en gisteren 12. juist. Met rugzak. Met en- rustzak, zeker 10 slaapzak. kilometer, alles erbij. En ze Dus, zullen ook wel ergens geslapen hebben, hier ergens in Ja. het bos, denk Het ik. waren geen Thaisen, want ze spraken allemaal Engels. Oh, super Engels. Amerikaans of zo, Zou ik weet kunnen, niet. ja. Vraag Maar maar ik wat neem een die- beetje voor ze af. Nou, had ik idee. Ja. Ze zoeken het maar uit. Wij gaan terug naar de auto. Dat doen we. Oké. Wat heb je net gedaan? We hebben het gedaan. We hebben de vooruit geprobeerd een beetje schoon te maken. Oh, het ziet er al een stuk beter uit. Nou, het kon niet erg, hè? Dus we kunnen weer zien waar we rijden. En de aapjes filmen. Aapjes filmen. Nou ja, gezellig. Kijk, Aapjes filmen. Niet alleen apen. We gaan nog veel interessante dingen zien hier in dat park. Waar zijn wij, zei jij? Ja, een of andere waterval. Dus daar gaan we even kijken. Ja, Ja. zien we dat toch. Dus wat er te zien is, durven het niet te zeggen. Je mag er niet zwemmen. Nou, daar waren we ook niet van plan. Ik niet. Nou, Jij ook we niet. gaan kijken.
Daar gaan we dan, de eerste waterval van vandaag. We zijn benieuwd, want zo ziet hij er op een plaatje uit. Maar hoe zal die er in het echt uitzien? Het valt best mooi. Het valt naar beneden, hè? Zie je dat? Ja, en mooi. Ja. Ja. Ja, rennen maar. 1, 2, naar boven. Snel. Klimgeit. Terug in de auto denken we nog steeds aan die prijs die we betaald hebben. Gelukkig hebben we het gefilmd, dus we gaan thuis eens even kijken wat er nou precies op dat bord heeft gestaan. Maar eerst nog even naar een andere waterval kijken. En daarvoor moet je flink klimmen. Ik vind het wel heel mooi hier. Zie je dat? Ja. Kijk eens even dan. Ik werd gewaarschuwd. Dat? Het gaat soms weer heel steil naar beneden. Oeh. Dus dan moet je ook weer omhoog. Dat is een ding wat zeker is. En toen wilden ze me water aanbieden. En ik dacht dat ik water bij me had, maar dat heb ik niet. Maakt niet uit. Dus ik weet niet hoe ver we komen. Voorlopig gaat hij goed. Kijk eens aan. Nou, mooi hè? Midden in het oerwoud betonpalen. Waar zullen die voor zijn gemaakt? Geen idee. Ja, die palen hebben ze in de grond gezet omdat er in 92 8 olifanten meegesleurd zijn door het water. En naar beneden gegaan zijn. Ja, en dat hebben ze natuurlijk niet overleefd. Dus ze hebben er een dingetje neergezet voor de safety voor de elefantos. Ja, nou, netjes hè. Ja. Mooi, maar het water is heel laag natuurlijk, want het is geen regenseizoen. Yo, hey, wat een wandeling hè. Hebben we nog niks gehad waarschijnlijk, maar ik hoorde net 2 of 3 keer over dat heel steil is naar beneden en je moet weer naar boven. Juist. En mezelf kennende, Nou, geloof ik dat ik hier maar blijf zitten. nou, ga ik nog een stukje verder. Nog een stukje verder. En dan hoor ik het wel van jou. Tot morgen. Tot morgen. Daar gaat hij dan. Helemaal alleen in de jungle, naar beneden, op zoek naar een of andere waterval. En je moet ook nog rekening houden met het gevaar, want je ziet onderweg zelfs borden. Wat kan er gebeuren? Er komen hier zelfs stenen naar beneden en die kan je zomaar op je hoofd krijgen. En na een afdaling van zeker 20 minuten kom ik aan bij de watervallen. Nou, en dan begrijp je ook waarom die palen staan aan de bovenkant. Want als een olifant hier naar beneden klettert, ja, dan overleef je het zeker niet. Maar het uitzicht is gigantisch. Dit hebben we niet vaak gezien. En nog even een selfie om te laten zien dat we er echt geweest zijn. En dan de hele weg terug. Terugweg is altijd leuk, hè? Dan zijn ze allemaal nog vrolijk en dan weten ze nog niet wat ze allemaal te wachten staan. Oh, dat is heerlijk, hè? Niet zo met een big smile naar beneden gaan, maar wacht even af wat er gaat gebeuren. Hè? Niks zeggen. Sst. Ik weet wat er gaat gebeuren. Nou, Maar ik ben al bek af. je hebt de helft niet gedaan, moet je nagaan. Ik heb het waardevol nog ineens gedaan. Moet je nagaan. Dus, Heerlijk. hallo. Kijk, zie je ze lachen? Wat een pret hebben ze nog. Wacht maar af. Ja, Volgens mij was ik heel verstandig, want wat staat daar? Please ja, note that ja, the laatste 100 meter. ja, the viewpoint has very steep chairs, making it necessary for elderly individuals. Zoals deze. Ja. Those with pre-existing condition, heeft ze ook. En young children, nou dat hadden we niet. To be accompanied by the caregiver. Oh, kijk aan. Nou. Dat Zo is hoor je het maar dus. verstandig hè, van mij. Nou, hè, wat verstandig. Maar ik vind het wel leuk. Dat is wel heel wat. Kans. Maar we hebben ze tot nu toe nog niet gezien. Nee, De olifanten. nee. Volgens mij Worden we genept. is er niks verbaasd. Nog even de hoogste berg bekijken, maar ook hier zijn geen olifanten te bekennen. Zijn we genept of hebben we gewoon pech? Geen idee. Maar thuis lezen we wat? Wij hebben geen olifant in het park gezien, maar Nee. jij las net iets. Wat gebeurde er op een camping in het park? In de camping in het park is een toerist omvergelopen door een olifant en die is overleden. Dat is weer een ander probleem.
Dus ja, je kan dan wel olifanten zien, maar dan loopt het weer niet goed af. Dus eigenlijk hoeven we niet zo rauwig te zijn dat we geen olifanten gezien hebben natuurlijk. Hè? Want Nee. dat is zo veilig. Vandaar natuurlijk dat er zoveel rangers waren overal. Ja, Want inderdaad. Die waren ik dacht die dat het voor olifanten het aan voeden was, ja. maar het was beter de boel in de gaten houden. Zoiets zou Nou kunnen. is het natuurlijk wel bekend, ik had het ook al met de apen, want jij vond het gek dat ik het niet uit het raam durfde te filmen. Oh. Maar ik vertrouw die apen ook voor geen cent. Nee, die gappen je spullen, maar... Daarom, zo'n en een olifant. olifant, die kan ook als hij boos wordt heel wat uit. Dat blijkt. Hij had daarvoor ook al 2 locals een keer vermoord. Ja. Dus dit is zijn derde moord in het leven van de olifant. Ja, en hoe komt het? Hij was zo bronzig als een pest, hè? Ja, maar goed. Ja, om dan kijk, iemand en die te mannetjes die zijn gewoon niet te vertrouwen. Jawel. Maar ja, goed. Ja, nou ja, nee. Ja, ik ga het niet zeggen, maar je mag het zelf invullen. En dan dat gekke bord bij de ingang van het park. Wat zouden die Thaise tekens betekenen? Weet je wat? We gooien het eens even door de AI-generator en kijken wat er nog echt staat. En de volgende ochtend doen we een waanzinnige ontdekking. Goedemorgen. Goedemorgen, ik heb toch slecht geslapen. Vertel. Ik denk, ik ga toch nog eens even opzoeken hoe dat zit met die intree van zo'n park. Hè? Want ik denk, dat kan toch niet dat je met z'n tweeën dat je €30 intree moet betalen om naar zo'n park te gaan. Hè? Dat kunnen die mensen die hier wonen toch ook amper betalen. Nou, en dat blijkt dus ook. We hebben 10 keer zoveel betaald dan dat de mensen hier betalen. Hè? Dus al die parken hebben ze belachelijk duur gemaakt voor buitenlanders. Dus waarom hebben ze het zo duur gemaakt? Geen idee, maar ja, het is wel 10 keer zo duur, hè? Dus dat is wel even opvallend. Helaas. Slim, hè, in het Thais. Dat kunnen die toeristen lekker niet lezen. Wat hebben we besloten? Net voor de ingang van het park, linksaf. We gaan er langs heen. En dan zie je haast hetzelfde natuurlijk, allemaal bossen. Misschien zie je hier nog wel veel meer, hè? Want hier is meer leven, hè? Dat is wel. beter dan alleen maar bos. Nou, het is, in het park is het heel mooi, maar mis je dat hier ook wel olifanten lopen? Ik hoop het niet. Hè? Nee, want het vertrappelen van een olifant is niet zo leuk. Dat hoort er niet bij. Nee. Doen we niet. Best wel een goed idee, want je hoeft niet te betalen. Je kan ook voor de poort van het park links afslaan en dan rij je om het park heen. En wat je dan allemaal ziet, dat is eigenlijk net zo mooi als wat je in het park ziet. Ja, een beetje binnendoor rijden is leuk, maar het is al snel een klein probleempje. Ja. Dus we gaan hier draaien. Ja, laat maar wel doen. Dit zijn van die filmpjes die je beter dan niet kan laten zien aan de autoverhuurder. Mamma mia. Mamma mia. Eventjes door de drek heen. Hartstikke idee. En zo komen we weer in de bewoonde wereld. Ja, en sommige dingen vinden we wat te duur in Thailand. Maar er zijn ook dingen die heel erg goedkoop zijn in vergelijking. Jij gaat tanken? We gaan proberen te tanken. Ik heb hier het klepje gevonden. Hier moet hij open gaan. Oké. We gaan eens even kijken hoe dat werkt. Oh, oliekas. Oh, no. Weer van die... Mastercard? No. Oh. Top op. 1 liter. 31, 10, 2... Oh, hier, enough. Oké, vol. €1 per liter. Weet je dat? Dus. Doe ik even mijn gordel op. Oh shit, die zit aan de andere kant. Ja. Dat viel heel erg mee, jij dat tanken. Ja, dat kan nog een keer. Ja, hè? ik kon niet met de pas. Nee. Dus het was eventjes afwachten op je geld genoeg gaat. Oh, daar zit het gas in plaats van de rem. Ja. Oké. Dus, Ja. en je was 12, 13 euro kwijt. Ja, zoiets. Hebben we niet zoveel Kost geen gereden. fluit. Hè? Nee, maar je hebt langzaam gereden. Dus, Scheelt ook weer. Allemaal goed. Ja, €1 ongeveer de keer liter. de liter, dus dat is ook netjes. Kan nog een keer. We gaan verder. We gaan weer aan de verkeerde kant rijden. Ja, daar hoop ik wel dat je aan de goede verkeerde kant rijdt. Ja, zeker. Dan gaan we hier ook wachten. Anders krijgen we echt een probleem. Maar Ja. dan heb je wel volgetankt. Ja, en dan rijden we met een volle tank in elkaar. Dat scheelt weer. Oh, kijk, hond. Oh. Hondalarm. Kijk, en daar zijn die borden niet voor, hè. We hebben Nee. borden gezien van beren, van olifanten, van buffels, Van alles. van reeën. Ja. Komen we dus niet tegen. Niks. Maar van de hond
Ja, dan, Nee. nou ja, dan laat hij eens maar zijn bord voor neerzetten. Lijkt me heel wat verstandig. En we hebben het wel eens dat Google ons verkeerd stuurt. Maar wat zien we daar links? Het lijkt wel alsof we in Italië aankomen. Dat kan toch niet kloppen dat we in één keer in Toscane zijn? Wat is er aan de hand? Luister, Luister, het is de toren van pizza. juist. Maar ik hoop ook dat ze een restaurant hebben. Durf ik niet te zeggen, hij staat in ieder geval scheef. Dat dus. Dat klopt. Maar We gaan verder, ja, kijken. je komt onderweg wel eens gekke dingen tegen. Maar het is weer zoiets van, Ja, niet te geloven. We lopen hier gewoon in Thailand. Maar als je niet oplet, denk je echt dat je ergens in Italië bent beland. Kijk om je heen. Toscaanse straatjes, gezellige pleinen en zelfs een toren die verdacht veel op Pisa lijkt. Alleen de tropische warmte herinnert eraan dat we nog steeds in Thailand zijn. Best bijzonder eigenlijk. Een compleet stukje Europa midden tussen de Thaise bergen. Wat zei ik jou nou? Dat navigatie van jou, dat klopt niet. zitten we niet te roeien? Verdwaald, man. Dat Niet is normaal. gaande. Hoe kan dat? Echt verkeerd. Nou ja, We gaan en nu dan? genieten. Nou, maar kijk dat we Probleem. Toscaanse koffie hebben. ja, Wat ik zeggen wilde, het was wel een hele andere sfeer opeens. ja, zeker. Niet dat Thaise, dat is echt Nee, wel dat ja. Mediterraanse. Zeker. Maar dat was leuk. Nog even een laatste blik op de Thaise pizzatoren en dan gaan we afscheid van jullie nemen. Want volgende week gaat er weer wat spannends gebeuren. Wat? Dat hebben we geen idee van. Dat zie je volgende week in een nieuwe aflevering van de YouTube Donkeys. Vond je de video leuk? Geef even een duimpje omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent, doe het dan nu.